De zilvoetbalsters van Drachtster Boys hebben juist een historisch kreun toch kampioen te worden van Nederland. In Schiedam waar het na verlenging woen van Pernis. Een verslag van Andor Faber. En dat ze winnen zoen, daar zegt het in het begin net naar uit. Want na 8 minuten krijgt Pernis een vrije trap. Suzanne Bakker neemt die bal en zit die snoeihut binnen. Zij zet haar ploeg op een 1-0 voorsprong. 4 minuten later wordt het nog slimmer. Het schot van Milenka van E wordt onderwijs nog onrekken. En dat betekent de 2-0 voor Pernis. Een middenstaat voor Drachtster Boys. Ze hebben het lastig, maar nog voor het skoft maakt ze de vrouw van Drachtster Boys de ontsluitingstreffer. Een man meer situatie wordt goed uitspelen en Lotte Donat, zij maakt het de 2-1. De Drachtster vrouwen komen dan goed uit de klaarkamer. In een paar minuten boeren ze de efterstaan om in een vastsprong. Door goals van Esther van Toledo en Bennu Hielkema. Pernis maakt het daarna toch weer spannend. En eerlijk is eerlijk, het is een fantastische goal hè, van Milenka van E. Zij zet met deze volley de stand op 3-3. Daar blijft het bij. En dus wordt het verlenging. Daarin neemt Drachtster Boys al gauw de leiding. Atti Ilkema, zij frommelt de bal hier binnen bij de tweede peel. En de Drachtsters liekje op wij naar de titel. En dat komt uit, want daarna gaat het hut. Jessie Prijs, Marjan Meijer en nog eens Jessie Prijs. Zij zetten de eindstand met haar goals op zo'n treien voor Drachtster Boys. Na het winnen van de landelijke beker is Drachtster Boys nou dus echt kampioen van Nederland. De dubbel. Dit is nog nooit gebeurd in Friesland. Hè? Dat is uniek. Volgens mij is dit nog nooit gebeurd. Je moet de historie erop naaien. Maar dit is uniek. En nou maar we terug. Hè? Want ik ben nog een kleer, nog niet terug. 8 september dan spelen we voor de Supercup. Dus ik wil wel terug. Hè? Ja, het is natuurlijk een droomscenario. Ik maak het sowieso niet meer mee. Maar het heeft nog nooit de club heeft dit meegemaakt bij de vrouwen. Ja, het is fantastisch, fantastisch. Dus keurig. De trainer even stelen. We moeten echt even op een foto met elkaar. Zien we de best nodig? Ja, ik snap het.